welkom allemaal weer aan boord van de Asmara. Video nummer 20. Time flies, hè? In deze video neem ik jullie mee van de ingang van het Kielkanaal bij de sluizen van Holtenau. Daar gaan we doorheen en we vervolgen onze reis via het Kielkanaal en de Vlemhuderzee, waar ik nog een nachtje verblijf, in de richting van het Gieselauwkanaal. Het Gieselauwkanaal bij kilometer 40 op het Kielkanaal is het zijkanaal wat de Eider verbindt met het Kielkanaal. De Eiderrivier moet ik zeggen. Ik doe dat vaak. Het is rustiger varen. Het is amper om voor mij, want ik moet toch altijd naar Helgoland om te tanken. En ik kom daar op 90 graden ten opzichte van Helgoland bij het Eidersperwerken uit. De Eiderrivier is voor de helft een gereguleerde rivier middels een paar sluizen. 3 sluizen wel te verstaan. De eerste bij Gieselau, de tweede bij Lexvaren en de derde is de Noordveldsluis. En na de Noordveldsluis is de Getijdenrivier een getijdenrivier geworden. Dat betekent dat je op die rivier nergens kunt afmeren. Dus het is zaak om te zorgen dat je de stroom mee hebt, welke kant je ook opgaat. En bij tijd de bruggenwachters aanroept. Je hebt een brug bij Paalhude. Je hebt een brug bij Friedrichstad. Je hebt een ijzerbaanbrug net voorbij Friedrichstad. Friedrichstad kan je overigens in met een sluis, dus als je dat zou willen. En dan de laatste is bij Tonning de Stratenbrug over de Eider. Uiteindelijk ga ik dan Tonning in en blijf daar meestal 1 nachtje liggen. En ga dan verder in de richting van Eidersperwerken. Dan moet je eerst nog 1 uur varen over het Wad. Dat is wel op getijdenwater, maar binnenslands nog. En bij het Eidersperwerken ga je daadwerkelijk weer zee op. Ook daar moet je over een Wad. En het is niet aan te bevelen om dat bij een sterkere wind, noordwest of west, sterkere wind dan 5 te doen. Dan kun je in 1 rechte lijn 270 graden richting Helgoland varen. En daar tank ik meestal mijn diesel af. Ik heb 1100 liter capaciteit, dus daar wordt de dieseltank weer gevuld. Helgoland gaat de laatste strek naar Noorderney. Van Noorderney anker ik in de getijdenstroom tussen de eilanden Noorderney en Juist. En bij hoogwater ga ik meestal achter de eilanden langs. Dat vaart een stuk rustiger over het wandtij. Als het goed is kan je 2 wandtijen pakken. Als je ongeveer 1 uur, afhankelijk van hoe diep je steekt natuurlijk. Als je ongeveer 1 uur voor hoogwater aan het wandtij begint, dan kan je het tweede wandtij ook nog meepakken. En dan kom je bij Borkum op de Eems uit. Nou, op de Eems dan kun je besluiten rechtsaf te gaan, stuurboord uit, naar zeeweer. En als het weer rustig is, geeft dat mijn voorkeur. Omdat je dan tamelijk snel op Lauwersoog bent. En anders kun je linksaf en dan moet je via de stad Groningen, ook weer als je staande mast moet doen, via het Rijtdiep, moet je dan ook weer naar het Lauwersmeer. Dus dat is een hoop binnenwaarts varen. Ook wel mooi. Ik heb het een aantal keren gedaan, maar ik verkies eigenlijk toch het laatste stuk over zee. Maar dat moet het weer mee zitten. Dus ik zou zeggen, geniet van deze video. En ik hoor je commentaar wel weer. Rond 6 uur, 7 uur. Deze kleine baai ingevaren. En voor anker gegaan. En ik ben niet de enige die dat bedacht heeft. Want gisteravond lag het hier nog veel voller. We gaan nu zo door de sluis heen en het Kielkanaal af. Allemaal wachten voor de sluis in Holtenau.
met aardappelen erin. Wit-rood. We mogen er over een kwartiertje in, denk ik. Er moet nog 1 boot naar binnen. Ze liggen als leeuwen op hun prooi te wachten totdat al die kleine bootjes de sluis in mogen varen. Maar ik denk dat er eerst nog 2 grote boten naar binnen moeten. Zo, we varen inmiddels op het Kielkanaal en we stoppen aan het eind van de dag bij Giezelau. Dat is de ingang van de Eiderrivier. God, wat ben je dan toch nog maar klein, hè? Als er zoiets voorbij komt. En zo liggen we hier in het zijkanaal van de Eider. Dat is het kanaal wat aansluit op de Eiderrivier. En dit kanaal bij Giezelau kun je ingaan op kilometer 40. En je kunt hier altijd een nacht overnachten, wat veel mensen ook doen. Dit is de eerste sluis waar je ingaat richting de Eiderrivier. Dat gaan we zo doen. Dit is niet de schöne blauwe Donau, maar die schöne blauwe Eider. We varen nu naar de eerstvolgende sluis en na die sluis gaan we bij Tillehemmer de zondag uitzitten, want er zijn 2 bruggen die niet draaien op zondag. Ja, het is een soort van droogzeilen dit. Pardon. Gelukkig maken we geen mijlen. Ja, de Eider is een mooie rivier, maar na 6 uur wordt het toch wel een beetje eentonig. En ik denk dat als ik bij de laatste sluis ben, zodat de rivier weer een getijdenrivier wordt, dan heb ik ook nog de stroom tegen, omdat ik dan te vroeg ben. Maar ik ga echt niet langzamer varen nou meer. We zien het wel. Ik vaar op de getijdenrivier inmiddels. Ik had me een verkeerde getijtijd in mijn hoofd. En van de sluis die zei tegen mij van de sluiswachter, je kunt er nog wel door, het water loopt nog naar zee, maar het gaat zo kenteren. En ik had gedacht dat het dus 2 uur later zou zijn. Nou, ik ben nu aan het stressen, telefoonnummers opzoeken van de bruggen, bellen of ik er langs kan. Het water begint nu net terug te lopen. Dus de adrenaline gaat weer door mijn lijf heen nu. Nou, ik vertel het later nog wel een keer. Bye bye!
Nou, we zijn door de IJzenbaanbruggen. Maar ja, we hebben nu stroom flink tegen. Dus ik hoop dat we het allemaal nog gaan halen. Mooi al die meeuwen. Zo, afgemeerd in Tonning. Nou, dat is niet de eerste keer dat ik hier ben. De heenreis ben ik hier ook al geweest. En nog een heleboel andere keren. Maar goed, morgenochtend gaan we met hoogwater rond een uur of 5 gaan we de slag maken naar Helgoland. Ik hoop het allemaal te redden. Dan hebben we nog 3 stretchen te gaan. 1 naar Helgoland. 1 van Helgoland naar Noorderney en 1 van Noorderney naar Lauwersoog. We gaan het beleven weer. En wie volgt er weer in mijn voetspoor? Dat is natuurlijk Simba. Hè? Hey. Wat ga je doen? Hey. Moet je mee? Hè? Zijn er ook muisjes hier? Simba? Zijn er muisjes? Hey. Nee? Nou, jammer dan. Voor jou. Hè? Zo, we zijn aangekomen bij het Eider-Sperwerken. Hier gaan we zee op in 1 rechte lijn westwaarts richting Helgoland. Ik had om 5 uur willen vertrekken, maar aan de zon pas om 6:30 opging, kon ik op dat wat achter mij helemaal niks zien aan boeien. En mijn radar die bleef vervelend doen. Die bleef elke 10 seconden een waarschuwing geven. Dus daar had ik ook niet veel aan. Ik kreeg die instelling zo gauw niet weg. Dus toen heb ik maar gewacht. Toen ben ik maar heel langzaam van boei naar boei gevaren. Tot het wat lichter werd en ik de boeien kon zien. En nu gaan de sluizen open. En nu gaan we zee op richting Helgoland. Goodbye, Eider-Sperwerken. Weer een mijlpaal. En goedemorgen ook. Nog wat gevangen? Jammer dat die stroom niet zo lekker mee blijft lopen. Volgens de gegevens die we nu gaan, varen we 7,3 over de grond. En 4,4 door het water. En zouden we om 12 uur in Helgoland zijn. Maar ik heb gecalculeerd op 2 uur 's middags. Dan ben ik al blij. Want die stroom die houdt over een paar uurtjes op. Dan krijgen we misschien ook nog wel tegen. Ja, de vis wordt duur betaald.
Donderdag 24 augustus. Goodbye Helgoland. Volgende stop Noorderney. Het is inmiddels 11 uur. Het is prachtig weer. Er is niet veel activiteit nog te zien van eventuele buien. Er staat een wind uit zuid met 2 tot 3 Beaufort. De verwachting is dat het niet veel sterker zal worden. De wind gaat nog wel draaien naar oost. Dat is alleen maar gunstiger voor mij. Ik vaar nu op windvaan. Dat wil zeggen met een hoek van 36 graden tussen het zeil en de wind. En als de wind naar oost gaat krimpen, dan gaat mijn boot ook in de richting van land varen. Met de wind mee dus de richting. Ik vaar nu op 15 mijl uit de kust vandaan. 30 kilometer ongeveer. Ik overweeg, als dit allemaal zo redelijk rustig blijft, om de goden niet te tarten en om dan toch misschien in één keer door te gaan naar Schiermonnikoog, Port Lauwersoog. Maar dat gaan we een eind verderop, als we nog uitwijk hebben naar Noorderney, besluiten. En zo komen we dan toch op een grijs en nat Noorderney uit, terwijl ik eigenlijk door had willen varen naar Lauwersoog, maar er waren te veel problemen met de GPS, met de onzekerheid van onweer onderweg, dat ik toch gekozen heb om hier maar even te gaan wachten en morgen verder te gaan. Vanmorgen om 6 uur vertrokken van de ankerplaats tussen Noorderney en juist in de getijdenstroom. Erg verontrustend, om dat tijdstip erg bewolkt, donker weer, wind 5 uit west, dus ik maakte me al zorgen. Ik denk dat het gaat weer een ruige tocht worden. Maar gelukkig, volgens de voorspellingen ook, is langzaam de wind wat afgezwakt. De wind is gedraaid naar noordwest, waardoor ik een tijd het zeil erbij heb kunnen hebben. Dat is nu niet meer zo, want de wind is nu verder ingekakt. De zon komt er zelfs weer bij en de zee is een stuk rustiger geworden. Alleen nog wat deining. Verwachte aankomsttijd voor Port Lauwersoog is rond 4:30. Dan gaan we het Lauwersmeer op en dan zijn we binnen. 10 mijl voor de nadering van Port Lauwersoog. Heerlijk zonnetje buiten. Relatief rustige zee. Dus ik heb me lekker met een boek genesteld in het zonnetje. Aankomst, wat ik geloof ik al eerder gezegd had, ongeveer 4:30 bij de sluis. Aankomst bij de Robbegatsluis, Port Lauwersoog. Na wat perikelen in de sluis van Port Lauwersoog, waarbij mijn boot uiteindelijk aan het lijntje hing en de sluiswachter het water had laten zakken terwijl ik nog niet klaar was, hing mijn boot op 45 graden, maar daarover meer in mijn blog. Nu varen we naar Senneroog, dat is mijn vaste stekkie, als er tenminste nog plek is. En dan gaan we ons voorbereiden om de film uit te geven voor morgen. Ja, lieve mensen, en ook aan video nummer 20 komt natuurlijk een keer een eind. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben, van de mooie dronebeelden die ik nog steeds probeer te maken. Voor de eerste keer nu ook dronebeelden van Helgoland erbij gehad. En nou ja, voor de rest zou ik zeggen weer abonneer op mijn kanaal en tot
tot een volgende video. Dat wordt vanaf Lauwersoog in de richting van Heeg, waar de boot een week het water uit moet wegens schadereparatie aan de romp. Maar dat weer in video nummer 21. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken en tot een volgende gelegenheid. En proost en tot ziens.